Het weer dag wel een protte bewolking, maar het viel er nog altijd nog voor. Maait iets zwaar, maait iets temperaturen, dus hoefde ik de jas net aan. Dat zult verhoor. Want van snijden op manje op deze krijgen we toch wel flink winterwaar. Wat het kan in de nacht wel eens matig vriezen. Ik zet het op mijn richtje. Allereerst toen en vannacht. Ja, bewolking, ik wil opklarings, temperatuur 2 of 3 graden. Wien zwakmatig, uit het oosten mooi. Maar letter in het watergebied al vrij krachtig. En dan mooi. De zin is erbij, er is bewolking, temperaturen wat lager, 8 tot 10 graden. Maar het viel die kouder aan door een stevige oostenwind. Matig en vrij krachtig in het kust- en watergebied. En dan zorgen we fruit. Nou een vreed en een sneeuw. Maar misschien is even wat ruim, maar ik nog wel wat zinnen en meestentijds nog aardig droeg ik. Ja, de temperaturen zo'n of 6 graden. Dan de nacht van sneeuw op sneeuw. Dan hebben we ruim, misschien wel alweer te sneeuwen. En dan komt sneeuw met sneeuw, misschien eerst nog een beetje ruim. Maar dan kan het al eens een wiet worden. Hoe daar eerst nog zo'n 4 graden. Maar in de nacht van sneeuw op manje vriest het al -1, -2. En van manje op deze komen ze op matige frost en misschien wel een witte brood. Nou ja, we moeten morgen maar weer even. En dan nog in het maait iets zwaar zien.